Hoi. Hoi, Bas. Hey, komen we weer op tijd of komen we weer op tijd? Ja? We zijn binnen klaar. Ja, Oh, nou, dan gaan we naar de grote prins. waar is een beer? Ja, dat is een hele goede rol. Oh nee, wacht. Als dit de jeugdprins is, dan is er... Jeugdprins. Oh, kijk eens. Hey, kijk wat daar staat. Ik herken u van de foto. Ah, Merel. Hi, Proficiat. dankjewel. Hoe lang ben je al prinses? Sinds Ongeveer 21. 15 november. Sinds 15 november. Sorry? Sinds 15 november. Och, ook alweer zo lang. Ja. En hoe lang wist ze dat ze prinses u... Wanneer hebben ze dit gevraagd of wanneer hebben ze Ik dit heb gezegd? een brief geschreven ongeveer 2,5 jaar geleden. Oh, dat moest ze eens even uitleggen, Merel. Wie gaat dat dan? De moesten een brief schrijven. Ja, naar Cecile Schepers. Daar Ja. verderop. Ja? En ik had tegelijk een brief geschreven met de prins van vorig jaar. Ja. En toen zaten wij hier met allemaal dingen. En toen hebben we gezegd van ja, die prins mag eerst en daarna ik dan. Dus het is eigenlijk een soort van... dan moest ze solliciteren. Heeft ze al geschreven? 4 Ja. 7 in breed. Ja. Nou, bij dit wordt het er maar één, hè? Ja. Er is maar één brief geschreven. Oh, wat leuk. En dit woont ze hier, achter deze prachtige poort. Ja, daar woon ik. Samen met mijn moeder. Wees ze... Is dit moeder? Kom ze er even bij? Ja, dat is als... hallo mama van Merel. Hoi. Jules. Ik hoef niet te vragen of ze tevreden is over de foto, hè? En ook heel tevreden over mijn dochter. Ja, natuurlijk ben ik tevreden over die dochter. Maar wat een fantastische foto, Merel. Ja. Dat is echt... dat is echt een hoogheid, hè? Nou, dat vind ik ook. Ja, fantastisch. Ja. Wanneer hebben ze de foto gemaakt? De 11e van de 11e volgens mij. Ja, de Ja, 11e. 11e van de 11e. Cool. Ja, alles moet kloppen. Hè. Alles moet Ja, kloppen. daar zorgt de vorst voor en de andere dat is van de de vorst. Svenskes. Ja. Vandaar de muts op de kop natuurlijk, hè? Dat is een koe, hè. Ja. De vrijheid is er vergeten. De grote De prins. grote prins. Hey, grote prins! Ja, ja. Oh, wat leuk. Hoi. Hoi, En ik ben Alexander. de eerste? De eerste. Lekker. Hebben we twee eerste, hè? Ja, ja. Maar ik begreep net van Merel, zij hebben een brief geschreven met de prins van vorig jaar. Ja. Tegelijkertijd. Tegelijkertijd, maar die mocht van de Iers. Ja. Leuk wie ze dat zegt, hè? En die heeft ook een brief geschreven? Nee, ik heb geen brief geschreven. Ik woon al heel lang in Zwijkense. En ja, ik word op zomerkamp in Schoting en opeens kreeg ik een belletje van de vorst. Hey Alexander. En toen ging Dit is begon de je al te schakelen. Dacht Dit is ik, de vorst. De nachtvorst. En nu stond die twee. Toen dacht ik, ja, nu begint er al te schakelen. Ik denk dat ik al weet waar het over gaat. En zo geschiedde eigenlijk meteen heb ik gezegd, ja, ik wil dit wel. Dit is wel wat ik heel graag wil. En, Dit is ook meteen. een echte vastelovend vierder. Ja, zeker. Ja? Want daar Is gaat dat het dezelfde door. fotograaf geweest trouwens? Ja. Die moet geen nieren hadden. Of is het een zee? Nee, dit is een heer. Dat is ook lid van de vereniging. Het is de kunst van een fotograaf, net zoals het de kunst van een cameraman is, om juiste momenten en mensen op de juiste manier te vangen. En ik vind dat heel goed geluk is. Ja. En jubileumprins Ja. en jubileumprinses, Ja. 5 keer 11. Dat klopt. Ja. Heer Alexander zegt van, nou ik woei dat wel heel geer, dit woei ze dus ook heel geer. Ja, ik wil het echt heel graag. Al sinds dat ik 3 was of zo. Oh, geweldig! Ja, Dan zat ik Jules? iedere keer naar de optocht te kijken. En dan dacht ik, oh, dat wil ik ook. Dat dacht ik echt elke jaar. En hoe oud ben je nu? Ik ben nu 11, ik word 12. Hey, Jules, dus dat moest ik al 8 jaar moest ik dat aanhuren. Van, mam, wanneer kan ik eens een keer prinses weer? Ja, dat klopt. Ja, dat was echt een grote wens. Ja. Ja. Dus Maar, er is nou ook steeds meer grote prinsessen komen, hè? Ja. Is dat iets wat ze misschien op latere leeftijd ook nog wel zoiets willen? Dat weet ik niet. Dat weet ik niet eigenlijk. Maar is dat bij de...
Sorry? De man misschien. Nee. Ik hoef niet naar binnen. Nee, wist ik geen prinsessenmaterialen, Jules? Nee? Nee. Nee. Kom ze niet. Mama houdt niet van Mama houdt niet van carnaval. Nee. helemaal niet. Maar, mama... Maar ik vind het nu wel heel leuk hoor. Ja, het is echt, met de groep zo is het heel leuk. Maar Ja, misschien ben je na deze vastelovend ben je gewoon verkocht. ja, dat kent. Ja, dan Want kom als ik er, weer terug en dan ben ik hier, hang ik hier. Prinses verzweken. het is nou vastgelachen, hè? Ik heb gisteren gehoord hè, in de revue. Hè. De eerste 15 jaar geen prinses, heb ik horen vertellen. Oh ja? Dat de voorzet had bekendgemaakt. Ja, dan... Oh. Ja, Een put hebben ze alleen. een pot hebben ze een prinses. Eerste keer hij maakt fouten. Oh, dus de ga je nou vertellen van ik heb eens niet gewoest wat ik gisteren in de revue gezag Heel heb? korte termijn geweest. Ah, oké. Ja. herinneringen. Ik ben alles zo kwijt. Dus, en zeker als het teuren geven. Maar is dat gangbaar dat mensen brieven schrijven? Voor de Jeugd. Ja. En dan komt een brief, die komt vervolgens bij Utrecht, bij de vereniging. Ja. En wat zien dan de criteria? Wordt je echt op let? Nou, we zijn eigenlijk redelijk soepel en zeker wie de jeugdprins of prinses. Want ze moeten zich gewoon in die periode dat ze met ons metgaan, en ik kan zich voorstellen dat als ze met ons met moest, dat dat heel zwaar is. Ja. Dus, dus ja, eigenlijk laten we, eigenlijk is het veel vragen. Dus ja, God wil ze een steek of wil ze een kroontje als ze een prinses is. Ja. En de rest laten we eigenlijk helemaal vrij en de kleding en dergelijke. Dat, ik eigenlijk vangen tot, ja, met name de jeugd zich lekker moet vullen in die periode dat ze met de kamer metgaan. Ja, want dat is de toekomst, toch? Ja, Ook precies. voor de Zwaanskes, hè? Precies. Ja. En die moeten dorpen, we hebben dit is 700 miljoen geluid, dus ze moeten wel voorzichtig zijn. Ja. En als ze nou, ik bedoel, het is 5 keer 11, dat we eigenlijk al die jaren toch prinsen en prinsessen gewonnen hebben. Ja. Ieder jaar vindt ze weer een beter, hè? Ja, iedere prins is goed. Nee, maar En dat is de wel, letteren dat, dan- zonder goeie hebben we nog nooit gehad. Ja, Dat betekent precies. dus dat alles wat er, alles wat er voor is gebeurd, dat wordt gewoon minder. Ja. Ja, dat is dan de vorige prins. Nee, het scheet hij daar galoed. Ja, met de vastelovend, we begonnen nou het vastelovendse circuit waarin, de periode waarin, en dan moet ze flauwekul verkopen, toch? Ja, ja. Ja, dat is wat de bedoeling. Hè. En hij is nu 24 jaar nadat zijn pap Ja, prins pap is al geweest. 25 jaar geleden. Dus Dat is het is wel perfecte timing. Oké. Ja. Ook hier, ja. Dus En zijn zus wordt ook jeugdprinses. ja, Oh, nou. Oh, nou. 12 jaar geleden als ik me niet vergis. En de mam zit op de revue als butenreter. Er wordt geen ontkomen aan. Die man is buitenreed nog. Ja, Ja. dus carnaval zat er weer altijd wel weer in. Ja, ik ben toen geen jeugdprins geworden, vond ik wel jammer. Maar toen was sinds toen worden de grote prins, dat gaat wel lukken. Ja. Dat komt wel een keer. En ja, nu is het eindelijk zover. En wanneer hebben ze het die elders verteld? Ja, het leuke is, man wist het eigenlijk eerder dan mij. Want Wat een leuke vereniging Want is ik dit. kreeg opeens een belletje. Ja, Peter moet die nummer hebben. En toen dacht ik al, dit komt bekend voor. Dus ik dacht, ja man, die snapte het ook al meteen. En toen, ja, een week later werd ik gebeld van... dus toen had ik al zo'n vermoeden. Wat leuk. Het is een klein dorp, hè, dus dat is geen Het gaat heel snelheid. snel. Ja. Ons kanon. Ja. Ja. Jules, ik ben ervaringsdeskundige als al-prins. Ik kan je garanderen dat wat er nu gaat gebeuren de komende tijd, dat is een unieke kijk achter de schermen van de plaatselijke vastelovend. En dat geldt voor dich als prinses, dat geldt voor dich als prins. Dat vergeet ze nooit meer. En wat de nachtburgemeester van Zwijkense zegt, ook wel bekend als de nachtvorst, dat mag ze rustig aannemen. Dat wordt een leuke achtbaan met z'n allen. En om dat dan samen met zo'n clubje te doen, mensen die zich door een groot gedeelte van het jaar voor inzetten. Want de wekker is tijd eigenlijk nooit stil, hè. Eigenlijk niet. Er is altijd wel wat gaat te doen. Ja. Dat Ja, wordt joh, een... het begint dus eigenlijk naar de carnaval dan evalueren voor weer. Wie is het gegaan, wat kunnen we beter doen?
Wat moet er van niet mee doen? Dat is ook heel belangrijk. En dat, ja goed, en voor de vakantie begint ze eigenlijk weer, ja, oké, dan heb ik een kandidaat voor Prins. Dan gaat ze dan weer in de gang. Ja, dat is het jaar hoor. Het zit zo weer aan 11 november en dan begint het circus weer. Allerlaatste vraag. Want ja, de naam is, vind ik, zo leuk. De Zwenskes. Maar waar komt hij vanaf? Zat hij vroeger veel verkersboeren of zo? Ja, Misschien maar is dat grappig. er zijn verschillende uitleggen voor. Oh, Heel vroeger, en in de tijd wie het ziekenhuis geboet door de jongeren geleden. Heel veel van die doktoren en zo, die komen niet wonen, want die worden het fijn wonen. En als je hier de straat rond, of het dorp rondvuurt, er liggen ook best wel redelijk dikke huizen en zo. En de Lu Boeteswijken, ze achter die van Zwijkense, het zit, ja, wie is dat? Dat is een zwans, dat is een beetje een verwaand emes. Maar wie deze zwans, of zwans, wie deze dat uitbeelden? En toen zijn ze eigenlijk tot het varkensstaartje gekomen, dat is een zwansje natuurlijk. En zo is ons logo ook een varkensje geworden.